ben een schutting aan het maken. Het is alle hens aan dek om jongeren te interesseren voor techniek. En juist daarom was er bij Fun Beach in Panheel een ontmoeting gepland waar tientallen leerlingen uit de westelijke mijnstreek kennis konden maken met de charme van het handwerk. Wat wil je laten worden? Wat wil je gaan doen? Profvoetballer. En als de profvoetballer niet lukt, wat dan? Denk ik dat ik iets met techniek ga doen. We gaan hier nou de carburateur vervangen van de motor. Dus dit is de carburateur, zie je? Die zit hier onderin. En die mag jij gaan vervangen. En is het nodig? Heel hard nodig. We hebben zoveel mensen tekort in de techniek. En ja goed, de jeugd willen we lekker enthousiast maken voor in de techniek te komen. En het maakt niet uit welke richting van techniek, als ze maar techniek kiezen. Zou je het graag willen doen later? Nee, dat denk ik dan ook weer niet. Waarom niet? Omdat ik toch wat meer naar een meidachtige kant zou willen gaan. Ja, Nou, wat is dat dan? ja, schoonheidsspecialisten bijvoorbeeld. Ik denk het niet. Waarom niet? Omdat ik liever iets met mijn hoofd ga doen. Ik heb een hoger niveau. Zou je collega willen worden van deze meneer? Het is best wel leuk om dit te doen, dus ik zou het best wel willen. En kun je in ieder geval je eigen slaapkamerdeur goed op slot doen. Ja. En de voordeur, als er iets kapot is of zo.